Goedemiddag mensen, welkom in Gerkesklooster Strobos. Je kijkt naar Doch het van in het Warp. We zijn hier weer op camping De Vier Elementen in Strobos. We hebben prachtig weer. Ik ben Wietske. En ik ben Ruke. En we zullen jou weer door deze mooie uitzending heen leiden. Van harte welkom. Ik hoop dat je er net zoveel plezier aan beleven als dat wij dat doen. Ruke, we gaan over naar het sportitem. Oké. Wij zijn hier bij het dagelijks terugkomende sportitem. Wij beweren dat het klunen hier is uitgevonden. Het is de bedoeling dat we iedere dag een vereniging laten klunen. Vandaag is aan de beurt Korfbalvereniging Friegero. Korfbalvereniging Friegero. Jan Scheringa staat weer klaar met zijn Wilsterfluit. Jan, ik zou zeggen start maar. Kijk eens aan, daar gaan ze. Volleerde kluners, volleerde kluners. Kijk eens. Gaat het allemaal goed, scheidsrechter? Kijk eens aan. Oi, oi, oi. Heel anders als gisteren met onze eier. Met de yogaclub. Friegero speelt volgens mij hoofdklasse. Kijk eens. Ja, dit gaat heel goed. Dit gaat heel goed. Kijk nog eens. In de rebound. Noemen we dat geloof ik in die termen. Kijk eens aan. Mij houdt ze en al. Het lukt, het lukt. Kijk eens. Hij springt er en gaat er overheen. Jongens, dit valt niet mee hè. Laat toch zien dat wij kunnen klunen en het uitgevonden hebben hier in Gerkesklooster. Valt het nog bij te houden, scheidsrechter? Jongens. En wat een conditie. Het tempo zakt een beetje af. Kijk, daar gaat bijna heen. Het is niet het bruggetje van Bartelheim, dat scheelt. Het zijn maar strooppakken, jongens. Ja, kijk eens aan. Dit is... het is afgelopen. Einde. Friegero, hartstikke bedankt. We gaan door naar Wietske. Wietske die gaat met het losse item verder. Hartstikke mooi, Ruke. Wat een toestand is het hier. Niet dat die korfballers ook nog zo kleunen kennen. Wij gaan over naar het losse item. Ik heb hier Barend Storm van Jeugdwerk Gerkesklooster Strobos. Barend, van harte welkom. Dankjewel. Kun je even in het heel kort uitleggen wat het jeugdwerk hier in Gerkesklooster doet? Nou, we hebben hier een jeugdhonk, dat is We Rocks. En daarvanuit organiseren wij allemaal activiteiten. Zoals spokentocht en wandeltocht en dat soort dingen. En vanmiddag willen we een minute to win it doen. En dan gaan die jongens nu aan de slag. Oké, een minute to win it. Een heel spannend spel. Ik zal even zien wie we hier hebben. Oh, ze beginnen al direct. Ik denk tissues uit de doos trekken. Moedig ze even aan, mees. Neem juichen, hè? Kom op. Dit gaat heel rap. Ben er nog mensen die vakantie zijn? Oké, applaus. Applaus. Hartstikke mooi. Rink heeft al een medaille won, zie ik. Hebben we nog een spel? We maken gewoon die troep van tafel af, dat hindert niks. Geert er hem straks weer op, heb ik gehoord. Oké, het volgende spel. Ik ben benieuwd. Ga je gang. Dit gaat hartstikke mooi, jongens. Ik heb al gehoord, hier krijgen wij straks allemaal een borreltje in deze bekers. Niet zenuwachtig worden, Arjen, hè? Waar blijft de aanmoediging, meesten? Kom op, hè! Lukt het, Arjen? Ja. Rink, gaat het nog? Huh? Wat zei Wietske? Hey Wietske.
Oké, jongens. Juichen, hè? Kom op. Ze winnen bijna. Kom op. Oké. Het duurt nog even. Volgens mij moeten ze voorbij het witte bekertje weten. Dat is wel zenuwwerk, hè? Nee, valt wel mee. Valt wel mee. Het is maar geluk dat hier zo warm is, of niet? Ja. Of is liever dat ik niet tegen die praat tijdens het spel? Nee, maakt niks. Maakt helemaal niks uit. Ja, we hebben een winnaar. Arjen Storm. Hartstikke mooi. Dit was het jeugdwerk Gerkes Klooster-Strobos. We gaan over naar Ruke. Ruke, wat heeft in de planning voor ons? Ik ga de gastspreker en onze gastspreker is Johannes Veenstra. Die zal even wat vertellen over Strobos. Waar komt de naam Strobos vandaan, Johannes Veenstra? Nou, waar de naam Strobos van wij komt is net heel duidelijk, maar er zijn een twaalftal verhalen hoor. Het ene verhaal is dat heksen die dreunen op Bossenstrieën de lauwe zouden naar IMC om de boten te opvallen. Een tweede verhaal is zeg maar, toen ongeveer een 400 jaar je dat hoendiepen, dat is het wetter wat je achter u leidt, dat is toen groen met de haan. En mensen die kwamen van verden om je dat te graven. En je wien verder nou geen huizen of hutten. En ze nachten dan in Bossenstrieën. En ze zeiden dan manjes als we naar het werk te gaan, we gaan weer naar de Strobossen dag. En dus dat kan een verhaal wezen. Maar duidelijk waar de naam Strobos van wij komt, is er eigenlijk net. Net echt duidelijk dus. Ik ga maar iedereen horen. Du zei wel eens van, ik viel mezelf een geannexeerde Fries. Ja, dat klopt. Ik ben hier geboren hier op deze punt. Dus ik ben heel dicht bij mijn Bennegroen. Strobos wie in de tijd verdeeld in een Greens gedeelte en in een Fries gedeelte. En op 1 januari 1993 toen is het Greense gedeelte van Strobos bij Friesland gekomen. En dus toen wij Strobos en Gerkes Kleester hield dan in Friesland. Gerkes Kleester Strobos zei ik altijd van het is één dorp met 2 namen. Eén dorp met 2 namen. Hebben we toen wij van Friesland gegaan zijn, hebben wij dan in principe heb ik een bruidschat mee gekregen van de provincie, ik zeg maar wat. Ja, dat werd toen heel mooi, want een week wat voordat Strobos ook hier naar de grens, naar Friesland daar, toen wie er een jongen in de dorpshuis. En daar ontlokte ik op een gegeven moment de gedeputeerde van Friesland van het is wel heel mooi dat je er een stuk dorp bij krijgt en 200-300 aantal mensen. Maar wat levert u dat op? Nou, hij zei, als je concreet met een plan komt, dan betel je dat. En zo hebben we op een gegeven moment geld gekregen om een monument op een hoek te bouwen. En dat hebben we alle zelf ook gebouwd. Dat kunnen we dus beschouwen als bruidschat. Ja, dat klopt. Nou, Johannes Veenstra, hartstikke bedankt voor deze uitles uit Strobos. Wie geven we om? Nijwitske. Ruke, ik ben hier. Ik sta hier in het publiek. En volgens mij hebben ze het helemaal niet zo koud. Wist je hem dat wel, dat vrouw van Strobos? Ja. Dus ze hebben niks nieuws meer verteld. Oh nee, hartstikke mooi dat je hier bent. Heb je maar wat honger? Ik heb wel zin in een lekker hapje. Oh, misschien krijgen we straks nog wat. Wie hebben we hier? Wietse Oh, volgens mij kom ik daar wel vaker tegen, of niet? Jawel. Ja, door dus zo'n praatje te houden op televisie, denk ik. Jawel. Vind je het ook leuk? Ja. Hartstikke mooi. En wie hebben we hier? Ik begin in Oostra. Oké, Gertinus, ga je niet gitaar spelen vandaag? Dat kent deze jongen heel goed, maar hij kan ook heel goed korfballen. Oké, jongens, hebben we honger? Ja. Hebben we zin in een hapje? Moet eens even zien wat hier aankomt. Een hele mooie, jonge, uitgedaste dame. Ik leun even over Jan Henne. Wie houden we hier? Jelly Dijkstra. Jelly Dijkstra. Jelly heeft een schaal vol met lekkers met. Wat heeft bij de Jelly? Ik heb lekkere hapjes van de plaatselijke slager meegenomen. Hebben we daar zin in, jongens? Hartstikke mooi. Jelly, deel maar uit. Oké, dan gaan we nou verder. We gaan nou zien naar het dagfilmpje van vandaag. Geniet er maar van. Nou, een paar dingen die je zien kan, dat is hier de
toen het een brouwerij was, was het een gebouw van 2 verdiepings. Het is nog een gebouw van 1 verdieping met zolder erin. Ja. Hier op de achterkant kun je dus zien nog op de achterkant tegen de muur aan de uitsparing van de kachel die hier toen stond. En een brouwerij is een kwestie van stoken. Ja. En, water verwarmen. En dat was ook het doel van de brouwerij. Niet zozeer dat ze nou zo graag bier mochten, maar bier was een veilige drank in die tijd. Oké. Het water was niet zo heel denderend, maar als je er bier van maakt, dan ben de bacteriën eruit. En dat was in wezen ook de moment om in alle kloosters een soort brouwerij te hebben. Dat was een soort veiligheid. Maar in 1580 toen is alles hier afgebroken wat het klooster betreft. Alleen de brouwerij die in 1540 gebouwd is, in de laatste tijd van het klooster, 1542 is er klaargekomen. En toen is die brouwerij staan gebleven. Dat was nog een vrij nieuw gebouw toen. Oké, dat is een geluk van. Geluk dat we er nog van genieten kunnen. En in 1629, toen er wat meer behoefte kwam aan weer wat geloofsleven hier in de buurt, toen had de provinciale staten van Friesland besloten of de toestemming geven om hier een kerk in te beginnen. In wezen is het uniek in het kloostergebouw, en vooral in brouwerij en kerk. Ja, inderdaad. Wij zijn op dit moment de enige hervormde kerk in een kloostergebouw en vooral ook in een brouwerij. Oh, fantastisch. Wat vroeger dat wij dit allemaal mochten. Vroeger was er in Zwolle ook nog een, bij Wendersheim, maar dat gebouw is helemaal een hele andere bestemming gekregen. Oh, dat is echt iets om trots op te wezen. Ja, dat ben we ook. Ja, en de plaatselijke gemeente, een kleine hervormde gemeente, gebruikt de kerk dus nou nog als in de erediensten. Ja, en voor een concert of iets anders speciaals is het een prachtige locatie. Ja. Je kan op die andere kant ook zien dat de balklagen die er zitten, maar je kunt ook uitsparing zien aan de kant met de rest. Waar de balken zitten hebben de vroeger, er is heel veel in verbouwd in deze kerk op zich. Maar in 1975 was de laatste restauratie, een grondige restauratie. Dus de zolder helemaal aangepakt, het dak is vernieuwd en weer dichtgemaakt. Van tevoren, dan als het regende, dan word je hier ook nat in de kerk. Ja. Dat is ook geen optie. Nee, maar het is een officieel monument en als dorp, maar ook als vanuit de historie ben we hier blij met het dorp. Nog geweldig, ja. Ik hoop dat we er nog heel lang van genieten maken. Ja, nou, dit gebouw ga je niet aan neer. Nee, we gaan dikke muur. Even naar de buitenkant zien. Ja, de buitenkant zien, maar je zit de muur niet van onder een meter breed. Dus, wat kan ons gebeuren? Nee hoor, dit is een enorm gebouw en het staat zo stevig als nu hier. Ja, op de vroegere Wiegeradorp. Ja, het is geweldig. De hoogste plak van Klooster. Ja, daar ben ik weer. Verjoerd weer mij de uitdaging. Ik ben juist ermee begonnen. Ik had een schoensje aan letten. Ik hief hier te zeggen, het is maart 48. Hielke Steineker. Reageer je al hier. We halen in die reageren. Die grotere wie. Al je reageren. Dan hebben we Joet de uitdaging. Wie ben jij? Sanne Sanne. van Santen. Sanne van Santen. Wat heb je mooi lang haar, Sanne? Ja, Het was bijna niet zo lang meer geweest, hoor ik. Vertel eens. nou, ik heb vroeger een keer zelf in mijn haar geknipt. Zelf ingeknipt, anders had je nog langer haar gehad. Wat is jouw uitdaging? Nou, dat ik het langste haar van Friesland heb. Mag ik heel voorzichtig even meten? Ja hoor. Nou, dit is zeker 65 centimeter. Meisjes uit Friesland en jongens, kom maar langs of niet, Sanne? Ja. Wij zijn er klaar voor. U kunt nog steeds reageren op Gerkensklooster, apenstaartje, hotmail.nl. Reageren, Allier. En we gaan terug naar Wietske met het muziek'item. Dankjewel, Ruke. Ik denk dat het nog wel even duurt voordat het al zo lang haar is. Denk het ook. Dat dacht ik ook. Wij gaan over naar het talent van de dag. Dat is een nieuw item van Omroep Friesland. Het geeft de kans om de talenten in het dorp om die te laten zien. En daar heb je 5 dagen voor. En gisteren hadden we het talent van de dag. Dio, de gymclub. En naast mij staan 2 hele grote talenten. Wie heb ik hier naast me staan? Renske Hoekstra. Renske Hoekstra, welkom. En wie staat hier? Gerrit van der Heijden. Gerrit van der Heijden. En wat ben je van plan? Nou, we gaan een duet spelen. En op welk instrument is dat? Xylofoon. Een xylofoon. Nou, die staat hier voor ons. Ik zie een muziekstuk. Hoe heet het muziekstuk? Samba. En hebben we goed oefend? Ja.
Nou, dat hopen we maar. Daar hebben we alle vertrouwen in, Renske, hè? Ja. Nou, ik zal zeggen, speel er maar lekker op los. Geniet ervan thuis. Dit is een speciaal instrument. Hele grote talenten hier in het dorp. We zijn er heel trots op. Jongens, ga je gang. Mensen, wat zwingen we ervan? Geweldig. Applaus voor Renske en Gerrit, jongens. Op de xylofoon, applaus. Oké. Oh, wat komt hier aan? Wat komt hier aan? Zie eens maar wat dit is. Ik geloof dat dit meneer Jager weer is. Ik kom uit Strobos uit de midden, dat klopt. Dat had ik wel gedacht. Vond je het gisteren zo gezellig? Ik vond het gezellig. Ik denk ik ga geen anker heen. Ja. En de sfeer is hier geweldig. Wat willen we toch meer hier in Strobos? Nou, zo is dat. En wie zit hier weer voorop? Weer Nick. Weer Nick? Vond je het zo gezellig gisteren? Ja. Oké. Meneer Jager, gisteren ging ik een beetje op het randje, hè? Beetje op het randje. Heb je nou een mooie mop voor ons? Ik heb nog één en die zal ik even vertellen. Het is 60, 70 jaar geleden ongeveer van een jong Spaantje. Kreeg een beetje verkering. En die mogen van papa en mama niet weg. Maar toch, er gebeurde wat en ze moesten trouwen. Ik zeg me direct hoe het zit. Maak het een beetje kort. In elk geval, ze waren ook nog bij de kerk. In die periode mochten ze ook voor de kerkenraad. Zo was dat toen in die tijd, hè. Dus er komt bij de kerkenraad, er zitten 6, 7 man. En ieder had een vraagje vanzelf. Maar uiteindelijk had de dominee een hele scherpe vraag. Toen zei hij, Hendrik, heb je haar ook verleid? Hendrik zei, ze lag goed. Nou, wat vinden we daarvan? Jongen, Nick, heb je ook nog een leuke mop voor ons? Ik hoop dat die leuker is dan die van Job. Dan kwam een mevrouw bij de dokter. De mevrouw zei tegen de dokter, mijn neus zit verstopt. De dokter zegt, dan gaan we toch even zoeken. Nou, jongens, applaus voor deze moppetapers. Hartstikke mooi. Jongens, we gaan afsluiten. Ik zie hier een heel groot koor staan. Allemaal kindertjes. Wat zien ze er mooi uitdrukken, niet? Geweldig, hartstikke geweldig. mooi. Ik zal eens even wat vragen. Gaan jullie een liedje van ons zingen? Ja. En wat gaan jullie zingen? Jij mag er zijn. Jij mag er zijn. Nou, ik ben benieuwd. Het kidskoor van Gerkesklooster Strobos.
Jongens, we gaan afsluiten. Dit was Doch het van Dorp vandaag uit Gerkensklooster-Strobers. Ik was Wietske. Ik was Ruke. Morgen ben we er weer. Morgen ben we er weer. Weer de uitdaging. We maken er weer een dolle boel van. En we gaan afsluiten met het kidskoor van Gerkensklooster-Strobers. Tot morgen. Jou zo'n groot applaus.